Wat vindt u ervan dat er een vierde supermarkt komt in Oostburg? Ja, dat is totaal overbodig, want er zijn er al 3 en dan gaan ze elkaar maar alleen maar beconcurreren. Er wonen niet maar 3500 mensen en in Breskes heb je er 2, hier heb je er 3. Waarom zou er dan een 4 bij moeten? Maar naar ik begrepen heb uit de media, dan betaalt Jumbo de herinrichting van de straten en de pleinen. En dat lijkt mij niet echt wenselijk dat de supermarkt bepaalt wat er met de openbare ruimte gebeurt. Wat vindt u ervan dat er een nieuwe supermarkt in Oostburg komt? Vind ik heel erg positief. En waarom? Meer keuze als alleen maar de Sligro, maar ook meer keuze. Als de Lidl. Sorry. En Albert Heijn. Wat vindt u ervan dat er een vierde supermarkt in Oostburg komt? Ik begrijp dat er ruimte is voor een vierde supermarkt. Daar hebben allerlei onderzoeken uitgewezen. Dus als inwoner van Oostburg vind ik dat niet zo heel erg. Ik werk op een school en vlak naast die school komt die vierde supermarkt. En daar heb ik wel meer moeite mee. Al is het maar voor de veiligheid van de kinderen die allemaal naar school toe komen en al het drukke verkeer wat er bij die supermarkt zou kunnen komen. En heeft u daar misschien ook oplossingen voor, zodat het, als er wel een supermarkt komt, dat het toch veilig blijft voor de kinderen? Nou, ik hoop dat de gemeente en iedereen die daarover gaat, die er iets over te zeggen heeft, heel goed nadenkt van kun je een veilige route maken voor die kinderen, kun je een extra oversteekplaats doen, dat soort dingetjes. En goede afspraken zien te maken met die vierde supermarkt over bijvoorbeeld leveranciers. Wat vindt u ervan dat er een vierde supermarkt komt in Oostburg? Nou, voor mij hoeft het in principe niet, hoewel ik geen inwoner ben van Oostburg. Maar ik dacht dat er hier 3 supermarkten altijd genoeg was. En waarom vindt u 3 supermarkten genoeg? Nou ja, als je kijkt naar de bevolking en naar het aantal toerisme. En bijvoorbeeld op Breskes zijn er ook 2 grote supermarkten. Dat is denk ik hier in het gewest voldoende.